Gisteravond hadden we onze nichtje op bezoek. Dat is de dochtertje van mevrouw de zusje. En het was de bedoeling dat we oppas voor haar zouden doen. Totdat de moeder om 11 uur 's avonds belde en ons vertelde dat ze de dochtertje miste. Dus waren we geneigd om de dochtertje naar huis te brengen. Onderweg naar haar huis, dat is op Beekhuizen, werd ik emotioneel. En waarom werd ik emotioneel? Mevrouw zat achterin met een nichtje en ik moest even tranen, omdat het na een lange tijd is, volgens mij sinds toen ik 7 jaar oud was, dat ik weer in de buurt kwam in de avonduren. En emotioneel omdat ik op die straten gezwerfd heb, op die straten geslapen heb. En waarom? Ik heb geen ouders. Ik heb geen ouders vanaf toen ik 3 jaar oud was. Mijn moeder is verdronken en mijn vader heb ik nooit gekend. Ik ben eigenlijk geboren uit een one-night stand. En emotioneel omdat mijn broertje en ik, mijn tweelingbroer en ik, er alleen waren samen met onze stiefoma. Maar die ging steeds het binnenland in vanwege wintercultuur, etc. En wij waren gewoon aan onze lot overgelaten. Maar we hebben in de buurt keihard gewerkt. Dat was onze keuze. We hebben gezegd, hey, luister, op een gegeven moment waren we moe van al dat gezwerf. En we gingen in de buurt elke ochtend mensen vragen als we hun erf mochten schoonmaken. En soms was het een ja, en soms was het nee, dat kan niet. We gaan geen kleine kinderen laten werken voor ons. En op een gegeven moment kwamen we een inspecteur van onderwijs, en ik noem zijn naam bewust, de heer Korendijk, tegen. En hij zei een keertje van, hey, komen jullie elke dag bij mij thuis? Jullie hoeven niet schoon te maken, maar komen jullie gaan een paar oefeningen met jullie doen qua rekenen en taal. Hij kwam zo erachter dat we heel pinter waren. En toen zei hij, weet je wat ik ga doen voor jullie? Ik ga met jullie stiefoma praten wanneer ze terug is en dan gaan jullie in een internaat plaatsen. Let wel, dit alles komt doordat we ervoor gekozen hebben dat we niet meer wilden overleven. Dat we niet op straat wilden blijven slapen en wachten totdat onze stiefoma ons eten zou geven. We hebben toen alle oefeningen gemaakt en hij heeft met onze stiefoma gesproken. En we zijn door onze eerste keuze, maar daarover wil ik het hebben, door onze eerste keuze die we gemaakt hebben om te stoppen met op straat blijven slapen, om te stoppen op wachten op iemand die je eten gaat geven of die je onderdak gaat geven, hebben we ervoor gekozen om te werken. En dit alles heeft ervoor gezorgd dat we jaren later in het tehuis zijn beland. En nu, door onze eigen keuze, ben ik de directeur van 2 bedrijven. Wat ik je wil meegeven is dat alles wat je wil bereiken en alle geweldige doelen, er zijn mensen die miljonairs willen worden, er zijn ook mensen die simpelweg leerkracht willen zijn omdat ze leerkracht willen zijn en andere mensen willen onderwijzen. Dat mag. Voor de mensen die miljonairs willen worden, dat mag. Het is jouw recht. Maar vergeet niet, alles wat je doet en alles wat je wilt doen, begint met een keuze. Kies om het goede te doen. Je kan ook ervoor kiezen om het slechte te doen, maar je gaat moeilijker je doel bereiken. En je gaat het over mensen hun lijken doen, alleen maar om je doel te bereiken. Kies bewust. Kies vandaag om een beter mens te zijn. Kies vandaag om succesvol te zijn. Kies vandaag, het maakt niet uit als je in de ghetto bent. Het maakt niet uit van waar je komt. Het maakt niet uit in welke situatie je nu bent. Je kan kiezen, dat is je recht. That's the most powerful thing you have. En ja, we kunnen zeggen, hey, maar er zijn mensen in de wereld die geen keuze hebben. Je hebt altijd een keuze. Desnoods, ik ga een beetje ver, desnoods ga je dood omdat je ervoor gekozen hebt om het juiste te doen. Maar dan ben je met een schoon hart doodgegaan. Maar dan is het jouw keuze geweest, want dat is het enige dat je hebt. Gebruik die keuze. Niemand anders kan voor jou kiezen. Niemand.